En dan, mijn gast is cabaretier en gisteren begon zijn nieuwe programma De Week van Marijn bij de VPRO op NPO 3. Hij is te zien in het theater, maar hij maakt ook al jaren furoren op Instagram met zijn grote verzameling aan vloggende personages. Ik ben hoogsensitief en daardoor is voor mij eigenlijk oorlog gewoon helemaal geen optie. Ik wil gewoon dat mensen gewoon hele mooie tweedehands auto's kunnen kopen voor een mooie prijs. Een buurneer, een huilbaby. Ze komen uit Engeland, nou Jengeland. Mijn vriendin die zei laatst, hoe kan ik ooit weten wie jij echt bent? Dus toen zei ik, Entschuldigung, Fraulein, ik verstaan Sie niet. Laat je horen voor Marijn Scholten! Wat geweldig dat je er bent. Hoe gaat het met je? Goed. Het is fantastisch om het programma te mogen maken. Ja, want gisteren, ik zei het net al, de eerste aflevering van de Week van Marijn. Gefeliciteerd nog. Dankjewel. Hoe voelt dat, een eigen televisieprogramma? Fantastisch. Een droom eigenlijk die waar is geworden. En ik ben helemaal hyped up erover. Ja, dus de VPRO, die zei tegen jou van... je mag op zondagavond een eigen comedyprogramma gaan maken. Wat dacht jij toen? Het ging eigenlijk een heel klein beetje anders. Ik heb wel een tijd geleden op een gegeven moment zelf de VPRO gevraagd... van zou ik dat eventueel misschien mogen doen? Ja. En dacht ik natuurlijk eerst van ik moet een goede naam hebben. Dacht ik, moet misschien een beetje iets van herkenbaarheid in zitten. Dus toen dacht ik, oké, misschien is Zondag met Lubach dan een goed idee. Goed, die was al best bezet. slim geweest. Ja, toch? Ja. Maar, en het is geworden de Week van Marijn. Ja. Ja. En had je meteen een beeld van wat het zou moeten zijn? Ik had vooral in het begin heel erg de droom om het te doen. En toen mocht ik het dan ook doen. En wat ik heel erg graag wilde is via allerlei karakters de tijd en de tijdgeest bezien. Zeg maar. Ja. Nou, misschien meteen maar even een klein stukje kijken. Een van mijn favoriete fragmenten. Laten we gewoon kijken. We gaan 8 uur uit. Nederland momenteel in de ban van populisme. Dik schoof, lekker gewerkt. Liet me vast, we gaan polariseren. Dylan Jezilgus zit niet echt lekker in de wedstrijd. Bom, de bal. De belofte, we gaan het zien. Ja. Dus ja. Dankjewel. Dus jij was op de kermis en je dacht, ik mis de actualiteit hier. Ik mis het engagement. Ja. Ja. Wat was jouw inspiratie dan hier? Hoe werkt Ik ben sowieso een heel groot kermisliefhebber. Echt? Volgens mij heb jij dat ook wel een beetje met dit, toch? Dit is wel leuk, dit is wel kermis, ja. Nee, dus Precies. Nee, ik vind gewoon die sfeer van zo'n kermis met van die opgepompte happy hardcore en dan gasten die daar doorheen lullen met 8 uur uit, 8 uur uit. Zeg maar dat. En ik liep daar met mijn vriendin toen en volgens mij zei zij van, dat is echt fantastisch als die gewoon ineens over andere dingen gaan praten. Als ze gewoon helemaal van een onderwerp afraken. En dat die dan, weet ik veel, dat die gast ineens zit van, ik was van de week in het ziekenhuis. Ga die lekker met mijn galblaas? Weet ik veel, dat soort dingen. Ja. En dat werd langzaam een soort politieke beschouwing. Precies. Ja. En je personages komen in het televisieprogramma ook in aanraking met de echte wereld. Want dat had ik je nog op Instagram nog niet zien doen. Ja. Misschien moeten we daar ook even een fragmentje van kijken. Goedemiddag, dames. Goedemiddag, hallo. Zou ik u kort even wat vragen mogen stellen over uw kampeerbeleving hier? Ja, natuurlijk. 100 punten. Goed om te horen. Ja. Het is ook een weinig kritische houding, maar dat is ook aan u natuurlijk. Ik ben iets meer met een kritische bril. De kip is van u. Die kip is van mij. Mag ik zo vrij zijn eventjes U mag erin, te ja, gluren? Heel fijn. Ik moet zeggen dat ik wel een klein beetje schrik van wat ik hier zie. U weet dat tenten ook gewassen kunnen worden? Maar dit is natuurlijk... lijkt me heel spannend. Want je doet normaal zit je gewoon lekker op je kamertje of in een verlaten grasveld. Maar nu met je vlogje, met je telefoontje. Maar nu moest je echt... Mensen konden erop reageren. Was dat eng? Of hoe ging dat? Ik ben van nature redelijk introvert, denk ik. Ja, zo ken ik jou ook. Ja, precies. Ja. Zo ken ik jou ook. Ja. Nee, maar het is heel leuk om in karakter dan in zo'n figuur... dan voel je, ik in ieder geval voel me dan veel vrijer. Dus daardoor durf je dingen die je anders niet durft. En dat is eigenlijk echt ook te gek om te doen. Het is eigenlijk een tip voor introverte mensen om karaktertjes te ontwikkelen... en daarmee de camping op te gaan. Dat is...
met die boodschap kwam ik hier inderdaad. Maar en hoe reageren ze dan? Ja, dat verschilt heel erg. Sommige mensen die gaan gelijk, die gaan bijna een soort comedy maken met je. Oh ja. Anderen die denken, wie is deze kerel? Wat komt hier, waarom komt hij mijn luifel checken? Ja. En zei je dan, nee, ik ben Marijn, ik ben cabaretier? Of hield je ze Nee, dat gewoon- deed ik niet. Nee? Die denken gewoon nog steeds dat ze nu met een soort... Misschien. Ja. Een van mijn favoriete typjes van jou is de droneman. Want die komt ook uit Groningen, Drenthe, die omgeving. Zeker. Dus ik herken dat accent heel erg. En die zien we vaker op Instagram voorbij komen. Misschien moeten we daar ook gewoon een stuk... laat gewoon dingen laten zien. Ik vind het gewoon leuk. Laten we kijken, de droneman. Je kan zo gek maken als je zelf wil. Een kameraad van mij die woont in Stadskanaal. Die stuurt mij laatst een app van... zit jij in de tuin? Hoe weet jij dat? Ik zeg, ja, dat zie ik. Nou, kijk omhoog. Dikke drone. De kerel is gewoon 32 kilometer mijn kant opgevlogen. Ik denk, ik ben er niet net zo gek, man. Maar oké. Het is zo leuk om met elkaar te kijken. Dat is toch leuk? Ja. Laten we dat vaker doen, met elkaar allemaal afspreken, toch? Ja. Niet heel veel mensen zijn enthousiast, maar dan gaan wij afspreken. Maar je reageert dus nu op de actualiteit. Dus dit zijn vrij tijdloze typetjes. Maar nu kun je ook, als er zaterdag wat gebeurt... kun je zaterdagmiddag nog iets opnemen voor zondag. Ja. Wat moet ik me daarbij voorstellen dan? Hoe ik dat doe, bedoel je? Nou ja, meer komen er dan Russische drones... en dan denk je, dan pak ik de droneman erbij. Ja. Dat kan toch? Dat zijn ook drones. Ja. Zo'n rare gedachte is dat. Geschenk uit de hemel. Denk je dan. Nee, ik schrok me helemaal kapot toen. Maar vervolgens, je maakt een programma... en dan ga je wel denken, welk karakter kan over welk onderwerp iets zeggen. Ja, dat wel, ja. Je bent ook druk bezig. Je komt ook weer een nieuwe voorstelling. Lemming heet dat. Oh ja. Goed dat je het zegt. Je gaat vanaf november de theater. Ja. Ik wou vragen, is dat nog een beetje te combineren? Maar ik heb het idee dat je er nog niet heel erg mee bezig bent. Nee, ik heb het nu echt even helemaal... Nee, ik heb het zo gepland dat nu alle mijn energie en al mijn tijd en liefde hierin zit. Ja. Maar ik ga wel weer dan theater in. En dan is pas volgend jaar première. Dus dan heb ik nog heel veel tijd om daar naartoe te werken. Nou, superleuk. Gewoon terug nog even naar de Week van Marijn. Ik las in de NRC, hele goede recensie. Daarin werd het personage Sander de Kroon genoemd. Een volkszanger. Dat noemden ze een hoogtepunt. En geniaal. En ik durf het bijna niet te vragen, maar... ik heb hier een microfoon. Nou ja. Ik heb de muziek hier. Ja. En de sampler. Ja, oké. Ja. Kan jij... Nou ja, het punt is een beetje... Sander de Kroon heeft ook een soort... eigenlijk altijd een jasje nodig. Ja. Maar die ligt hier. Nou, kijk eens aan, wat toeval. Dan geef jij de microfoon. En dan wil ik vragen of jij het programma als Sander de Kroon misschien wil afsluiten. Oké, kan jij dan de muziek... Ik start hem in. Here we go. Het zoontje van mijn buurvrouw heb een app geprogrammeerd. Dat komt, hij heb van kinds af aan al codetaal geleerd. De man is 30 en reeds financieel gearriveerd. Dan denk ik bij mijn eigen, ook al klinkt dat misschien weird. Had ik maar minder gemasturbeerd, dan had ik 7 vreemde talen en robotica geleerd. Had ik maar minder gemasturbeerd, dan wist ik wie Marie Curie was en wat ze had gepresteerd. Had ik maar minder gemasturbeerd, dan was ik meester in de rechten, had me suf geseponeerd. Had ik maar minder gemasturbeerd, wat oud gedaan is jong geleerd. Even weer klein, even weer klein, even weer klein. De buurvrouw van mijn zoontje maakt een kankermedicijn. Topper. Ze knipt in moleculen met haar geniale brein. Het schijnt dat zo miljoenen doden te voorkomen zijn. Dan denk ik bij mijn eigen weer datzelfde refrein. Dan gaan we nog één keer met z'n allen. Had ik maar minder gemasturbeerd, dan was de mens met een raket al lang op Mars gearriveerd. Had ik maar minder gemasturbeerd, dan wist ik wie Jean-Pierre wie was en wat hij had gefabriceerd. Hoi. Had ik maar minder gemasturbeerd, dan was ik Oxford promovendus, had me suf gerefereerd. Had ik maar minder gemasturbeerd, want oud gedaan is jong geleerd. Want oud gedaan is jong geleerd. Want oud gedaan is jong geleerd. Toch maar een keer een avondopleiding doen. Dankjewel, mijn naam is Sander de Kroon.
morgenavond te zien bij de VPRO op NPO 3. Dit was Marijn, dit was Lubach, ik was Arjen. Bedankt voor het kijken, we zien elkaar morgen! Maar minder gemasturbeerd. Daar had ik 7 vreemde talen en robotica geleerd. Had ik maar minder gemasturbeerd, dan wist ik wie Jacques Ravi was en wat hij had gefabriceerd. Had ik maar